Vensters op Gouda. Deze serie programma's van Gouwe Stad TV behandelt 1000 jaar stadsgeschiedenis in 40 thema's. We noemen ze vensters. Deze zijn samengesteld door het historisch platform Gouda. Samen vormen deze vensters de Goudse kanon, die op internet te zien is. In de serie Vensters op Gouda vertellen de auteurs over de onderwerpen op basis van hun specifieke kennis. Zij beginnen in het verleden en trekken de lijn door naar het Gouda van nu. We gaan kijken naar het venster over de 17e eeuwse Waag. Het venster is geschreven door Christiaan van der Spek. Eeuwenlang heeft de Waag een belangrijke rol vervuld bij de handel die in Gouda plaatsvond. Christiaan van der Spek is historisch onderzoeker en in zijn vrije tijd leidt hij toeristen rond in Gouda. Als je over de markt loopt, dan is het ook inderdaad meteen een gebouw dat opvalt. Het is heel bijzonder. Het is een heel bijzonder gebouw, een van de indrukwekkendste panden hier op de markt. En het komt omdat het gebouw is neergezet als een echt prestigeobject. Het stadsbestuur wilde iets uitdragen. Ze wilden laten zien hoe rijk ze waren. Het gebouw is in 1668 neergezet, omdat ze kort daarvoor had de stad het weegrecht ontvangen. Dat betekent dat steden, dat boeren uit de omgeving hier naar de Waag konden gaan om hun spullen te laten wegen. Ze hebben een hele beroemde architect, Pieter Post, uitgenodigd om dit gebouw hier neer te zetten. En Pieter Post is vooral bekend van het Mauritshuis van de Waag in Leiden. Beroemde man die een mooi gebouw moest neerzetten. Het werd een heel hoog gebouw. Het gebouw heeft twee verdiepingen, terwijl het voornamelijk werd gebruikt voor het wegen van kaas. Nou, die kazen, die Goudse kazen, zijn enorm zwaar. Die til je niet even naar boven. Dat wegen gebeurde alleen maar beneden. Boven was compleet loze ruimte. Dat werd gebruikt door de schutterij. Maar dat hadden ze alleen maar gebouwd voor de sier, om het een beetje een status te geven. Okay. En wie beheerde nou dat weg, die weegfuncties en het weeggedeelte? Dat was de waagmeester. De waagmeester die had de leiding in de waag en die zorgde dat het wegen goed verliep. Ik heb een van de belangrijkste ambten in Gouda. Als waagmeester ben ik verantwoordelijk voor het juiste gebruik van de gewichten. En zo voorkom ik fraude. Hoe ik dat doe? Zie hier de waag. In de schaal plaatsen wij de producten uit de omgeving. En aan deze kant plaats ik de gewichten. Als de waag mooi in evenwicht is, tel ik de gewichten bij elkaar op. En die noteer ik in mijn boek. De boeren krijgen dan een afschrift. En zo voorkom ik fraude. Mooi product, die kaas. De boeren die brengen het uit de omgeving naar Gouda. En hier kan het dan verhandeld worden. Maar pas nadat wij het gewogen hebben. Ik en mijn knechten. Soms krijg ik wel eens een stukje mee naar huis. Een klein stukje. Want ik ben natuurlijk onomkoopbaar en goud eerlijk. Maar als ik het mee naar huis breng, is het een feest. Mijn kinderen, ik heb er maar liefst 10, die smullen ervan. Vooral jonge kaas. Het meest bijzondere van de waag, het meest opvallende, is natuurlijk het relief aan de voorgevel. Het is gemaakt door Bartholomeus Eggers, dat is een beroemde steenhouwer. En die kreeg 2500 gulden voor dit relief. Dat is een enorm bedrag, zeker in die tijd. Het laat onder andere zien hoe prestigieus dit project was voor het stadsbestuur. Nou, er was nog iets waaruit dat blijkt, namelijk dat het stadsbestuur had een reglement afgevaardigd dat geen enkel pand op de markt mocht hoger zijn dan de daklijst van de Waag. Want dat was hun project. Nou, dat leidde 2 jaar later, na de bouw van de Waag, tot een groot conflict met de uitbater van de Zalm. Herberg de Zalm, die staat pal naast de Waag. Die herbergier die wilde een verdieping bovenop zijn gebouw. Maar hij mocht niet hoger dan 6 voet onder de daklijst van de Waag blijven. Daar was hij het niet mee eens. Maar uiteindelijk heeft hij zich geconformeerd aan de wet. En hij heeft wel een gevelsteen in de muur gebouwd. Maar om even te laten zien dat hij het eigenlijk niet mee eens zat. En op die gevelsteen staat niet te hoog, niet te laag van passen. Onder andere precies goed. Hij heeft zich aan de afspraken gehouden. Maar wel even die gevelsteen in de muur om te laten zien dat hij het er eigenlijk niet mee eens was.
in de 17e, 18e eeuw vooral spelen de markt een grote rol. Zeker voor Gouda. Gouda had een belangrijke regiofunctie. De boeren uit het platteland, uit de omgeving van Gouda, kwamen hier naar de markt om hun goederen aan te bieden. Nou, de belangrijkste van die goederen was uiteraard de beroemde Goudse kaas. Maar kaas was niet het enige. Er waren nog meer goederen. Er was hier een beroemde turfmarkt, hè, op de turfmarkt. Er was een botermarkt, er was een korenmarkt. En de vis die werd verkocht bij de visbank, hè, de vismarkt. En er was ook een beroemde bigge- en varkensmarkt. Die was de grootste van Nederland. Tot in de 20e eeuw hebben ze hier bij de nieuwe markt hebben ze hier biggen en varkens verhandeld. Hoe komt dat op een gegeven moment dat het helemaal niet meer bestaat? Ja, dat vindt zijn oorsprong eigenlijk in de 19e eeuw. Dan zie je dat fabrieken de rol van bijvoorbeeld de waag gaan overnemen. De handel gaat direct van de fabriek over naar de afnemer, naar de koper. En de markten verliezen hun functie eigenlijk. Daarvoor in de plek komen dan wel weer de toeristische markten. Bijvoorbeeld Gouda heeft nu verschillende markten. Naast de gewone warenmarkt op donderdag en op zaterdag heb je in de zomermaanden heb je de toeristische kaasmarkt met het handjeklap en een waagmeester. En je hebt natuurlijk de keramiekdagen en de Montmartre.